Op de markt verzamelde zich afgelopen zaterdag een groot aantal auto's van het merk Panhard. Het bezoek van de auto's aan Maastricht had te maken met de viering van het 40-jarig bestaan van de Panhard Automobielclub Nederland. Bijzondere collectie. Ik sprak met deze meneer uit Frankrijk, uit Nantes. Die vertelde dat hier een hele mooie panoplie is. Dat betekent een heel mooi overzicht van alles. Zonder vuil, dat is eigenlijk wat ik wel erg schoon vind. Als ik er helemaal goed kies, zou ik zo zeggen, dan zou het de gele weer wat achter steekt. Dat vind ik wel heel erg mooi. Het is wel niet 100% Panhard, maar wel heel veel. Dus ik vind het een mooie auto. De productie van deze auto's van het legendarische merk Panhard gaat terug naar de beginjaren van de auto-industrie. Decennia lang was het merk toonaangevend, maar na de Tweede Wereldoorlog kwamen steeds meer lichtere auto's met een kleinere motor en een aluminium carrosserie. Uiteindelijk heeft Citroën de productie van de Panhard personenauto's definitief gestopt. Meteen daarna hebben een aantal liefhebbers de Panhard Autoclub opgericht. Ja, prachtig. Ik ken de hele merk niet. Dus ik sta versteld dat er nog zoveel modellen zijn van een merk waar ik er nooit van gehoord heb. Dat deze van aluminium is. En vandaar dat het mogelijk dat je er goed uitziet. Geen roest en dergelijke. Nou, die blauwe daar, die een beetje op een Jaguar E-Type lijkt. Dat is wel iets voor mij. Dit zijn de motoren waar je een schroevendraaier mee hebt. Kita! Ik ben koffer doen. Sécurité. Non. Non, fort rallye. Compétition, obligatoire. Oké. Die zou ik best wel hebben, ja. Ja. Daar pas ik precies in. Geel, lichtgeel. Ist das ein Phantomas aus dem Fernsehen? Der blaue? Kennen Sie Phantomas noch? Nein, der Film mit Louis de Funès? En dan loop ik naar de andere kant. En dan heel voorzichtig omhoog. En dan blokkeert hij zichzelf. Het wordt af en toe onaangenaam warm in die auto. En dan heb ik die verwarmingspijpen, die zien er ongeveer zo uit. Die heb ik weggehaald en toen heb ik er maar, om te voorkomen dat er niet te veel tof zou komen, heb ik er tennisballen in gestopt. Dat was de enige goede diameter. I see it in an excellent condition. And it has a typical French green color. Thank you. De auto is een 24 CT. Ik ben er kleur. En er zijn natuurlijk fantastische modellen bij. En dat ene rode autootje, en dat echtpaar erin die zo'n show, die zo'n act opvoert van wij zijn in stijl. Ja. Het 40-jarig bestaan werd het hele Pinksterweekend gevierd op het conferentieoord Rolduc. Zo'n 75 equipes uit 7 verschillende landen deden mee aan de viering. Het hoogtepunt was het bezoek aan Maastricht. De Panhard-rijders werden daar officieel ontvangen door het stadsbestuur. Na afloop van de presentatie ging het gezelschap weer terug naar Rolduc. Het leukste vind ik het geluid wat ze maken. Karakteristieke boxermotor, 2-cilinder. Eigenlijk is het een vreselijk geratel, maar het is heel dierbaar.